Daarom acht de rechtbank het ten laste gelegde niet wettig en overtuigend bewezen en zal zij verdachte hiervan vrijspreken. De uitspraak dat het ook hier in deze zaak. Wiep Venema vrijspraak voor dood door schuld bij de brand van de kelders in oktober 2013. Opgeluchting bij Venema. Hij wil net van de camera, deels omdat hij te emotioneel is en uit piëteit met de familie. Mark Brinksma, de persrechter, vertelt waarom de rechtbank dat deze uitspraak kwam is. Nou, de rechtbank heeft op het gebied van de weerstand tegen rookdoorgang vastgesteld dat de verdachte niet voldeed aan de eisen van het bouwbesluit. Dat is op zich een verwijt wat hem gemaakt kan worden, maar het verwijt is niet zo dat hem daarmee ook de dood door schuld verweten kan worden. Want daar is meer van nodig? Daar is meer voor nodig en daarbij is ook van belang dat het pand in deze staat overgenomen, gekocht is door de verdachte. En het is vooral belangrijk dat de verdachte heeft gezegd van ja, ik wist niet van het gebrek. En de rechtbank gelooft de verdachte daar ook in. En hij kon ook niet vermoeden dat er op dit punt een gebrek was. 2 weken geleden die Tjalling van der Goort, de riedsman van Wiep Venema, het pleidooi ter vrijspraak in de rechtszaak. Van hem is het dan geen verrassing dat dit de uitspraak is. Nou, geen verrassing dat zo heel arrogant oorkomen. We zijn er tevreden mee. Blied is net het goede woord, maar we zijn wel oplucht dat het hierop uitdraait. En een verrassing, nou, het is altijd spannend dat je naar zo'n zitting gaat. Want ja, het kan natuurlijk ook geen zo dat hij het ministerie het voorstelt hier. Dus verrassend, ja, in zekere zin, maar wel een beetje verwachten. Oktober 2013, juli 2017 is een hele tijd. Van Venema stiert er dan ook een soort druk op. Tjalling van der Goort luidt uit waarom Venema te emotioneel is om iets te sissen. Blied ben je net maar een uitspraak, want je kan het blied wijzen eens maar een zaak waar een degelijk slachtoffer te betreuren is. Dat is ook de reden dat Venema in zijn emotie net voor de camera wil, omdat er dan in emotie misschien dingen zijn die we verkeerd uitlijn willen kennen.